Ja, vrienden. Ja, ik ga deze even aandoen voor onze vrienden van Italië. Ja, kijk, even het blauw, het mooie azzurro van de Italiaan. Ja, kijk, zo. Ja, want ik neem aan dat ik toch niet de enige ben die vandaag voor Italië gaat juichen. Nee, ik neem aan dat er onder de volgers toch ook mensen zijn die zeggen, ja, ik ben ook voor Italië. Want laten we nou eerlijk zijn, we hebben toch nooit niet één moment op de punt van onze stoel gezeten voor Engeland. Nee, hebben we daar vederlicht voetenwerk gezien bij de Engelsen. Hebben we prachtige steekballen gezien. Hebben we prachtige combinaties gezien. Hebben we misschien een fantastische vrije trap gezien. Nee, allemaal niet bij Engeland. Dus zijn we voor Italië. En dat niet alleen. Ze hebben prachtig voetbal laten zien. Behalve tegen Spanje, maar dat was eigenlijk dan ook de finale. Nee, Italië vinden wij ook geweldig. Vanwege het volkslied natuurlijk, ja. En daar beginnen nu mensen over te zeuren van, ja, dat is allemaal theater en dat is allemaal flauwekul en dat slaat allemaal nergens op. Luister, dat is niet waar. Zo zit de Italiaan in elkaar. De Italiaan heeft emotie. De Italiaan heeft passie. Als de Italiaan een ei staat te bakken, dan schiet hij al vol. Dat is de Italiaan. Dus ga nou niet vertellen dat dat circus is. Dat is niet zo. En dat zeggen allemaal mensen uit landen waar we allemaal heel droog zo dat volkslied staan te zingen. Niet de Italiaan. En alleen al voor het volkslied, vrienden. Daarom zijn wij voor Italië. Ja. Hey, daar staan ze zo, hè. Hey. Hou ze op elkaar vast, die Italiaanse spelers in de gaten. Hey, Italia, Italia, Italia. En ze zingen het niet eens, ze brullen het gewoon, ze schreeuwen het gewoon. Ja, dat doen de Italianen. Donne, da, la, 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 la. De woorden hoef je niet te kennen, het gaat om het gevoel. Hey, da, la. Ja, la, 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 ja, la, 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 zingen we zachter, zingen we zachter. Gaan we weer harder, gaan we weer harder.